hele goede middag. Welkom bij deze conferentie over een prettig werkklimaat hier op de hogeschool. Fijn dat we hier allemaal bijeen kunnen komen op een online manier, maar dat spreekt voor zich in deze tijden. En het is een hele eer om vandaag het gesprek te mogen leiden over dat prettige werkklimaat op de hogeschool. Laten we daarover het eerste gesprek gaan voeren. Ze zitten aan de andere kant van de gang van mij, maar in een fysiek andere ruimte. Anders krijg je van het rondzingen gedoe met dat online. Dat kent u ook waarschijnlijk wel. Dus hier zijn ze. Rob Bormans, de voorzitter van het college van bestuur. En ik zei het al, Kit Bosmans, de waarnemend manager van de master pedagogiek. Een hele goede middag. Aan de andere kant van de ruimte, maar jullie horen me goed, toch? Zeker. Kijk, fijn. Heel goed. Nou, laten we beginnen. Mag ik met jou mogen beginnen, Rob Bormans. Zijn heftige tijden. Toch vinden we het belangrijk om dit onderwerp met elkaar te bespreken. Op deze online manier in ieder geval. Waarom vind je het zo'n belangrijk onderwerp om vandaag met elkaar te bespreken? Dat prettige werkklimaat. Nou ja, omdat ik denk dat het simpele antwoord is dat alles wat we doen is uiteindelijk te herleiden tot mensenwerk. Hè. Dus een hogeschool is een gebouw, is equipment, is logistiek. Maar uiteindelijk is de kwaliteit te herleiden tot iets van een interactie tussen studenten, docenten, maar ook tussen medewerkers onderling. En hoe plezierige mensen zich daarbij voelen. En ik neem aan dat we nog wel komen te spreken over wat dat dan precies is. Zeker. Ja, hoe hoger die kwaliteit. Er zijn boekenkasten volgeschreven over kwaliteit. En dat komt uiteindelijk op één simpel wijsheid neer, waar je eigenlijk niet voor gestudeerd hoeft te hebben, zou ik maar zeggen. Namelijk dat de mens gewoon het verschil maakt in ons vak. En als die lekker in het velletje zit, om ons even huiselijk te zeggen, dan is dat plezier voor die mensen natuurlijk. Maar dan zul je zien gewoon dat ook de bejegening van studenten een veel optimaler is. Dus eigenlijk is het heel simpel in mijn ogen. Eerst gaan we maar even terugkijken naar de afgelopen maand. Want ik zei het al, we hebben een aantal activiteiten georganiseerd naar deze conferentie toe. Dus het is even goed om even te kijken wat er dan precies georganiseerd en wat de uitkomsten daarvan zijn. Nou, dat doe ik samen met mijn studiogenote Rinnert de Groot. Die komt er nu bij en dan gaan wij netjes op afstand staan. Ja, opvallend was dat voor veel docenten was werk gelukkig gekoppeld aan de student. Dus dat die student, wat we net ook al eigenlijk hebben gedaan, echt daar iets over te zeggen heeft. Dat eigenlijk studeerklimaat en werkklimaat wel eens één zouden zijn. Interessant. Want ik ga nu het woord geven aan een student. Want ook die hebben we gesproken in het kader van dat prettige werkklimaat. Misschien in het geval van een student prettig studeerklimaat en werkklimaat. Ik heb gesproken met JC van Oost. Zij is student van Business en IT Management. Maar ook bij het Instituut Medisch Wetenschapsraad van de Hogeschool Rotterdam Business School en ook bij de CMR betrokken. En ik heb aan haar gevraagd, als allereerste vraag, begonnen we het gesprek over welke waarde zou jij nou als eerste noemen als je nadenkt over dat prettige studeerklimaat wat voor jou belangrijk is hier op de hogeschool? Yes, mijn belangrijkste waarde die ik heb gekozen is voor mij zorgzaamheid. Zorgzaamheid? Yes. Kijk, en leg eens uit, waarom is dat voor jou de belangrijkste waarde als jij denkt over de rol die de hogeschool zou moeten spelen naar studenten en naar medewerkers toe? Nou, wat ik zelf in mijn ervaring als student heel erg merk, is dat zowel docenten als studenten eigenlijk heel erg graag voor elkaar willen zorgen. En zeker in dit online onderwijs lijkt me dat gewoon heel belangrijk, dat we dat zeker met z'n allen blijven doen. Dus vandaar zorgzaamheid voor mij. Het zorgen voor docenten, maar ook voor gezorgd worden. Met z'n allen eigenlijk een beetje sterk staan. Ja, oké. En als jij zorgen zou moeten uitleggen, wat bedoel je precies met zorgen? Want wat ik mooi vind dat je zegt van studenten en docenten die voor elkaar zorgen. Kan je iets vertellen over hoe dat twee kanten opgaat, die zorgzaamheid? Ja, toch het persoonlijke contact. Dus het belletje af en toe, het berichtje, het binnen kunnen lopen. Wat vroeger natuurlijk heel normaal was, wat nu wat minder normaal is. Maar toch het contact blijven houden, vragen durven stellen. Hulp bij het studeren, maar ook gewoon eigenlijk bij het privéleven. Dus zowel de combinatie met studie en de mens daarachter. Waar is ruimte voor verbetering? Laten we het positief formuleren. Nou ja, ruimte voor verbetering. Er zijn eerst natuurlijk gewoon verschillen tussen mensen die niet altijd even gemakkelijk zijn met zulke geladen begrippen, moeilijke begrippen die oefening vergen. Dat wat de een verantwoordelijkheid noemt voor autonomie, van geef me alsjeblieft heldere regels. En dat de ander zegt, laat me vooral vrij en stel die kaders niet. Doe niet aan protocollen, maar maak eenvoudige en kleine spelregels. Want dan maak je het ons
veel gemakkelijker om allerlei nieuwe verbindingen te zien en ze ook aan te mogen durven gaan. We gaan het laatste gesprek voeren van deze conferentie. En dat gaan we doen met twee van onze gasten, Ans Pelikaan en Aref Najafi. Ans is de voorzitter van de personeelsleiding van de CMR en Aref is voorzitter van de IMR van EAS. En daarvoor hebben wij twee mooie gasten om met elkaar nog even tenslotte te verkennen wat de belangrijkste onderwerpen zijn wat betreft dat prettige werkklimaat waar het vandaag over ging. Nou, zitten jullie helemaal klaar voor Ans en Aref? Ja hoor. Nou, heel goed, heel fijn. We gaan straks even kijken naar de ideeën die allemaal geopperd zijn tijdens de breakouts. Maar eerst wil ik even met jullie beginnen om even een kleine indruk te krijgen van het afgelopen uur en 10 minuten. Is er iets wat jullie extra willen benadrukken wat jullie al hebben gehoord? Of mis je nog een element in de discussie tot nu toe? Ook als het gaat over het verkennen van wat belangrijke waarden zijn en belangrijke elementen van dat prettige werkklimaat. Die jullie alsnog even hier te berde willen brengen. Wie begint? Ik wil daar wel mee beginnen. Wat heel duidelijk naar voren kwam is dat de binding heel erg belangrijk is en ook de relatie met elkaar. En dat is ook echt, ik denk, belangrijk voor zowel studenten als medewerkers. Als je elkaar kent, weet je ook wat je aan elkaar hebt, zeg maar. En kan je elkaar ook helpen en ook versterken. En ook de talenten gebruiken en benutten die er zijn. Dus dat is volgens mij een hele belangrijke, wat ik gehoord heb de afgelopen stukje. Ik wil eigenlijk aansluiten op wat hiervoor is geweest, wat Jackie zei, de zorgzaamheid, hè? Die hoorde ik ook. De zorgzaamheid onderling bij de studenten, maar ook de zorgzaamheid met betrekking tot de docent, hè? En de werkdruk die hij of zij heeft ervaren. En dat er eigenlijk, het zijn niet twee aparte eilandjes, maar dat is, er zijn één homogeen club als het ware, en we moeten het allemaal samen doen en voor elkaar zorgen en met elkaar, zeg maar, dat onderwijs zien vorm te geven. Ja, mooi. Wat ik zelf nog de afgelopen uur opvallend vind, is ook het belang van vertrouwen. Hè? Het vertrouwen dat het goed komt, het vertrouwen in elkaar, waardoor je ook dingen kunt loslaten, waardoor je ook misschien het experiment met elkaar kunt aangaan. Is dat nog een element wat jullie opviel en waar je misschien ook wat zelf eigen invulling aan wil geven? Jazeker, vertrouwen. Ik bedoel, als je in een team werkt of als je ook als student met docenten werkt, is het belangrijk dat er vertrouwen is. Want vanuit vertrouwen kan je namelijk verder komen. Je vertrouwt erop dat iemand de waarheid zegt. Je vertrouwt erop dat iemand je helpt. Je vertrouwt erop dat je mede-collega's ook, als je samen met hen iets ontwikkelt, dat ze dat ook doen met elkaar. En vertrouwen is ontzettend belangrijk, denk ik. Ja, ik kan Ans aanvullen. Ik denk dat binnen teams dat ook het gesprek ook moet gevoerd worden. Ook binnen het docententeam of ondersteuners moet het gesprek van vertrouwen ook plaatsvinden. En dan waar nodig moet dat geoptimaliseerd worden. Want je moet op elkaar, vooral in deze tijden, moet je rekenen. En met elkaar moet je dit gaan doen. Ja. Ja, en hoe kunnen we dit nou een groter onderdeel te laten zijn van de hogeschool, maar ook de cultuur? Hè? Ja, ik kan daarop misschien iets aan toevoegen. Ik denk met elkaar in gesprek gaan, binnen teams. Hè? Dus misschien helemaal van down met elkaar naar boven, met elkaar in gesprek gaan. En met elkaar een veilige werksfeer creëren. En ik denk veiligheid, binding, dat zijn allemaal elementen die met elkaar verbonden zijn. Het is niet één of ander, het zijn allemaal die met elkaar factoren die met elkaar verbonden zijn. Die uiteindelijk zorgen dat je... Ja, dat je met elkaar vertrouwt en dat ook ziet in het onderwijs die gegeven wordt. Ja. Zijn er nog andere elementen waar je ziet dat het organisatie wel door de agendaatje heeft om af te werken, om inderdaad ook die ruimte te creëren, om ook die verantwoordelijkheid te kunnen dragen en dat werkklimaat daar maar ook echt aantrekkelijk te krijgen? Ja, er zijn twee begrippen die ik leuk vind om daar te noemen. Mm-hmm. Dat was wel leuk omdat we daar ook een roerige zee hadden verbeeld. Maar is dat dan stuurloosheid, hè, of prettige chaos? Hè, maar hè, een ander noemt juist, ziet weer een heel ander beeld. En die heeft het dan over een stroperige organisatie. Mm-hmm. Waar veel te veel mensen van één ding moeten vinden. Terwijl je ook kunt zeggen van jongens, schouder eronder. En juist in een cultuur waarin je kunt falen, kun je nieuwe dingen bedenken. Dus dat falen, durven experimenteren. Dus ook misschien een beetje minder die hoge kwaliteit nastreven, wel eens essentieel kan zijn.
voor een goed werkklimaat in de toekomst. Ja, nou, of misschien kom je juist tot hoge kwaliteit op die manier. Ik hou even een paar ideeën die hier geopperd zijn in de chat, in aanleiding van de breakout. En dat zijn een hele mooie, dus ik ben benieuwd naar jullie reactie, Ans en Aref. Bijvoorbeeld, de ruimte voor samenwerking zit voor ons vooral in de vierde dimensie van het continuum, namelijk tijds. Daaraan vast zit de notie dat samenwerken een belangrijk facet is van de professionaliteit en dat je in de professionele ontwikkeling dus tijds en middelen kan vinden. Nou, ik kan me voorstellen, Ans en Aref, dat nou, gezien het harde werk wat hier binnen de hogeschool plaatsvindt, dat die tijd nog een factor is, ook als het gaat over dat werkplezier, maar ook die verantwoordelijkheid kunnen dragen. Hoe kunnen we daar, het werd ook al eerder in het gesprek met Ron en Kit benoemd, hoe organiseren we met elkaar die tijd, zodat ook die samenwerking ook echt mogelijk wordt? Ja, ik wil daar wel op ingaan. De hogeschool is gezegend met gepassioneerde en harde mensen, harde werkers. Met ja, passie voor het werk wat ze doen, al begaan met studenten. Dus ze zetten zich voor misschien wel 200% in. Ik denk, ik gun onszelf dat we met z'n allen ook eens kijken naar haalbare curricula. En haalbaar zijn plannen die we maken, haalbaar. Want ik denk dat daar ook heel veel tijd nou ja, verloren gaat, maar die je anders zou kunnen inzetten. En daarnaast zijn er nog processen waarvan ik denk die misschien ook niet, niet helpend zijn, zeg maar. Ik zou het heel erg fijn vinden om te kijken op die niveau, wat geef je nou energie en waar zitten de energievreters? En als je nou eens kijkt naar die energievreters, dan zou je kunnen kijken, oké, wat kunnen we daar nou aan doen? En moeten we wel alles doen wat we willen? Dus ook een focus houden. Ja. Ik denk dat wij ook binnen onze instituut hebben ook in maart, april hebben we ook een enquête uitgezet en hebben ook die vraag gesteld van, nou, welke elementen moeten wij eigenlijk uitvoeren, hè, om die curricula in running te houden, en welke elementen kunnen op later moment plaatsvinden. En er zijn hele waardevolle elementen eruit gekomen, dat bijvoorbeeld aantal gesprekken of bepaalde bijeenkomsten, die kunnen echt wel op een later moment of misschien na corona helemaal nog een keer opgepakt worden. Maar het gaat hier nu centraal om studenten en het onderwijs moet gegeven worden en straks dan ook aan het einde toetsing die goed op een waardevolle en op een valide manier moet gaan plaatsvinden. Dus ik denk dat het, wat Ans ook zegt, we moeten kijken op welke wijze geven we ons onderwijs, wat moeten we gaan uitvoeren zodat het onderwijs on running blijft en welke elementen moeten, zeg maar, straks post-corona plaatsvinden. Mooi. Nou, en op die manier komen we tot nog hogere kwaliteit, hoe we dat met elkaar organiseren. Die samenwerking, uiteindelijk het onderwijs en de leerprocessen van de studenten waar we het voor doen. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor dit mooie gesprek. Ik denk dat het heel erg ook mooi was in de afronding van de afgelopen anderhalf uur. We hebben veel genavigeerd, veel opgehaald, hebben ook gedeeld met de filmpjes. Ook hier zullen we weer een compilatie van maken van wat er de afgelopen anderhalf uur besproken is. Ik hoorde ook dat er de volgende week een kennisnetwerk is waarop dit onderwerp opnieuw in gebruik wordt. Dus dit is een onderwerp waar we zeker met elkaar over blijven spreken en aanspreken. En daarmee krijgen we een hogeschool en hebben we steeds vaker een hogeschool die het beste voor die student betekent. Ontzettend bedankt Ant en Aref voor het deelnemen van deze conferentie. Ik wil alle participanten van vandaag danken. Fijn met die breakout rooms. We hebben mooie input ook op de chat voorbij zien komen. Ook een aantal dingen gebruikt. Het gesprek gaat door en ik hoop jullie snel weer te zien. Een hele fijne middag.